Een groep vrouwen van het dorp Bronsweg in Brokopondo zal in de komende tijd kennis opdoen over agroforestry, oftewel boslandbouw. Dit leermoment moet voedselzekerheid voor hun gemeenschap garanderen. De kick-off van dit project, genaamd Dissemination of the Selous Agroforestry Model to Bronsweg Women Farmers, vond gisteren plaats in de Selous Conferentiezaal. De training is een samenwerking tussen het Centrum voor Landbouwkundig Onderzoek in Suriname, CELOS, en de stichtingen Toemau en Masosi van Brokopondo. De ad-interim manager van CELOS, Sudesh Chan Dairam, zei dat veel landbouwgronden gedegradeerd zijn. De voedselzekerheid kan alleen op peil gehouden worden als op de juiste manier aan landbouw wordt gedaan. We moeten proberen voor leertechnieken. En pas de technieken toe voor de productie op een duurzame fasie. Dus vandaar dat CELOS is al een hele tijd bezig eigenlijk naar onderzoek op het gebied voor agroforestry. Meer dan 15 jaar, bijna 20 jaar al. We hebben een plot op Marshall Creek, ook Jasso we hebben een plot. En de bedoeling voor de training is dat behalve dat we volgen trainen gedurende het komende jaar, ook we moeten proberen, CELOS proberen voor ontwikkelen een model, een agroforestry model. Sa baka training moest dit toepasbaar die heel binnenland, heel Suriname eigenlijk. Anwar Helstone, wetenschappelijk medewerker agroforestry bij CELOS, zegt dat het doel van dit project is om twee demonstratievelden op te zetten op Bronsweg, waarbij op de kostgronden agroforestry technieken gedemonstreerd zullen worden. Agroforestry of boslandbouw betreft landgebruikssystemen waarbij het planten en actief beheren van bomen wordt gecombineerd met landbouw of veeteelt. Waarbij de vrouwen al daar ook de technieken zullen leren. Met als doel dat de voedselzekerheid in de omgeving wordt gegarandeerd, maar daarnaast ook het verbeteren van het leven al daar. Dit project wordt gefinancierd door oliemaatschappij APA Suriname. Volgens Aishel Bradley, External Affairs Representative, geeft het bedrijf graag terug aan de gemeenschap met de focus op de natuur. In dat kader is gekozen om agroforestry projecten te ondersteunen. De twee stichtingen kijken uit naar het verloop van het project. Beide organisaties geloven dat er samengewerkt moet worden aan de verdere ontwikkeling van hun woongebied. Het is een heel traject geweest. We hebben verschillende organisaties eigenlijk aangeschreven om te vragen van hey, zijn er mooie projecten die de samenleving en de natuur van Suriname zouden kunnen helpen. En de keuze is toen gevallen op agroforestry omdat we geloven dat het de spin-off van agroforestry zoveel groter is. Natuurlijk helpen we de natuur, maar de gemeenschappen, de omgeving, zelfs de dieren, iedereen eigenlijk heeft voordeel. De impact van agroforestry is zoveel groter. Wij als mensen van Brokopondo dit meenemen en doorgeven aan onze mensen. Kom aan jou, Bronsweg, want ik wil laatst zo'n hier te maken. Om op panja, mau, kom aan. Kuma stekten tuma okolobi bo ontwikkel Brokopondo bo awomo heen nifo. Baka feifia be Brokopondo da kuma nikiri gata. Eerder heeft een groep bewoners van het inheemsdorp Donderskamp deze agroforestry training gevolgd.